Beste kijker en luisteraar, welkom weer bij deze nieuwe aflevering van DNA Actueel. In deze aflevering brengen wij u de volgende onderwerpen. Samenstelling DNA gewijzigd door nieuwe verhouding aantal coalitie- en oppositieleden. President trekt slotrekeningen in. Belangrijke wetten op de agenda van de Nationale Assemblée. DNA en regering houden conferentie internationale ervaringen met nationale dialoog. Suriname gekozen als lid van ACP-EU-commissie. Guyanese studenten en leerkrachten brengen bezoek aan het parlement. Personeel DNA houdt kookfestijn. De Volksalliantie maakt niet langer deel uit van de coalitie. Hierdoor zijn er nieuwe verhoudingen ontstaan in het parlement. Voorzitter Jennifer Gerling-Simons gaat in op de ontstane situatie. Het parlement kent fracties. En fracties die kiezen ervoor natuurlijk om soms in groepen of apart de coalitie te ondersteunen of de oppositie te ondersteunen. Of zoals de fractie van Doe, die zegt nou, ik ben gewoon een fractie en als de regering iets goed doet, dan ondersteun ik dat. En als de regering iets doet wat ik niet goed vind, dan ben ik daar kritisch tegenover. En dat maakt dat, als u mij vraagt voor het parlement zelf, maakt dat natuurlijk weinig verschil. Voor de regering en de ondersteuning van de regering betekent het wel dat er 6 leden nu in de oppositie zitten en de oppositie dus nu 22 leden telt, omdat de leden samenwerken in de oppositie en de coalitie dus nu, als ik het goed geteld heb, 28 leden telt. De Volksalliantie is een fractie met 6 leden en de meeste commissies hebben 7 leden. We hebben daarom ook de verdeling van de zetels in de commissies gebaseerd erop dat als je ongeveer 7 leden hebt, dat je in feite een zetel hebt in zo'n commissie. Dus voor de Volksalliantie zal er niet veel veranderen. Wel verandert het natuurlijk dat de zetel die zij in feite ter beschikking hebben, ze nu aanvullen bij de oppositie. En dat wat betreft de coalitie, dat zijn dus de megacombinatiefractie en de AC. Deze fracties hebben dan samen nu 4 leden en de oppositionele fracties hebben nu samen 3 leden in de commissies. En dat is dus veranderd. Het was eerst toen 5 om 2 en nu is het 4 om 3. President Desi Bouterse heeft de begrotingssloten over het jaar 2011, die waren ingediend ter behandeling, ingetrokken. DNA-voorzitter Jennifer Gerling-Simons gaat in op het belang van de behandeling van de sloten en vertelt verder waarom de president die heeft ingetrokken. Mevrouw Simons, de begrotingsloten over het dienstjaar 2011 zijn ingediend ter behandeling. De president heeft het ingetrokken. Kunt u aangeven wat de sloten zijn en waarom de president ze heeft ingetrokken? De sloten, dat zijn slotrekeningen van de staat. De regering heeft over een bepaald jaar geld uitgegeven, maakt de balans op, de accountant kijkt en aan het eind van het hele proces, ook als de rekenkamer heeft gekeken, dan krijg je dan een overzicht over de uitgaven, inkomsten en uitgaven van het jaar. En dat is dan helemaal afgehandeld en dat moet naar de Nationale Assemblée om bij wet te worden vastgesteld. Die slotrekeningen zijn belangrijk omdat het ons inzicht geeft uiteindelijk wat er werkelijk met het geld is gedaan. Zoals u weet ben ik een hele tijd met het parlement bezig geweest slotrekeningen voor te bereiden voor openbare behandeling. Maar we kregen in feite van de minister van Financiën, de nieuwe, dan terug van het leek allemaal toch niet helemaal in orde te zijn. En wel, dan is er maar één weg voor de regering. Als de regering denkt niet klaar te zijn om een bepaalde wet toch te behandelen, hoewel het is ingediend, dan kan de regering een wet altijd intrekken als er andere inzichten zijn of andere ontwikkelingen. Zolang die wet bij het parlement ligt, dan zou het parlement in feite de mogelijkheid hebben of de plicht hebben om dat eerst te behandelen, omdat we hebben gezegd dat je dat moet doen voor de begrotingsbehandeling. En de regering vond dat ze dat nog niet konden doen of dat er nog correcties in moesten worden aangebracht. En de regering heeft toen besloten het in te trekken. Dat betekent dat het niet meer ligt bij het parlement. Hoe heeft het parlement gereageerd op de intrekking? Zoals altijd. Wetten mogen op elk moment dat ze nog niet zijn aangenomen worden ingetrokken.
Sommige parlementariërs vanuit hun politieke visie, die hebben een bepaald commentaar opgeleverd en dat mag. Maar als parlement, als instituut, is dat volledig binnen de regels van de wet. Je kunt als politicus je afvragen hoe dat proces in Suriname zo slecht verloopt eigenlijk, al heel veel jaren, decennia lang, tientallen jaren lang, dat we niet kunnen komen tot slotrekeningen die acceptabel zijn en die goed bij wet kunnen worden vastgesteld. En dat is een heel groot verbeterpunt voor onze financiële huishouding. Het feit dat het nu is ingetrokken en dat we ook die vorige niet hebben, ik denk dat dat wel invloed heeft. Maar het is dezelfde invloed die het altijd heeft gehad op de begrotingsbehandeling. Namelijk dat je de stand van zaken van waaruit een regering vertrekt met zijn begroting niet 100% kent. Met dit verschil dat we toch ietsje beter aan toe zijn door onze actie vanuit het parlement om die slotrekeningen wel binnen te krijgen, zien we dat we nu de slotrekeningen als ingekomen stuk hebben gekregen, als een dienstverlening, een service bijvoorbeeld van de Rekenkamer, die de documenten heeft gekregen van Financiën. Dus die slotrekeningen liggen dus wel hier in het parlement. Ze zijn niet ingediend door de president als wet, om bij wet aan te nemen, maar ze zijn er als ingekomen stuk. Dus je mag verwachten dat in feite deze slotrekeningen hier en daar wel een rol gaan spelen in die begrotingsbehandeling, omdat parlementariërs stukken mogen gebruiken om hun case te maken of iets te vragen. Dus in die zin zal het wel invloed hebben. In de zin van dat ze er niet zijn, officieel niet zijn aangenomen. Zelf de negatieve invloed die we al 30 jaar hebben. Ik had gehoopt dat we eraf kwamen, maar dat blijkt niet zo makkelijk te zijn. Voor dit jaar staan er een paar belangrijke wetten op de agenda van de Nationale Assemblée. Om welke wetten het precies gaat, horen wij van mevrouw Jennifer Geerling-Simons. De wetten die niet zo lang geleden, dus eind van vorig jaar en begin van dit jaar zijn ingediend, zitten we op een stuk of 6 wetten, nieuwe wetten. Er zijn wetten binnen voor het aannemen van regelingen rond het onderzoek, DNA-onderzoek bij rechtszaken, misdrijven. En daar zijn 3 stuks wetten voor de wijziging van het wetboek van strafrecht. Er is een wet over het constitutioneel hof bijvoorbeeld binnen en zo hebben we nog een paar. En er zijn ook een paar die nog formeel niet binnen zijn, maar waar we echt naar uitkijken. Zoals bijvoorbeeld een wet om een nationaal woningbouwfonds in te stellen. Om zodoende het huisvestingsbeleid van de regering zeg maar, toch wel te vervolmaken. Zodat die stap kan worden gezet dat burgers gemakkelijker de weg naar een eigen woning kunnen gaan volgen. Zo zijn er meer. We hebben wetten die te maken hebben met het beschermen van gronden van inheemsen en Marons. We hebben wetgeving nodig en ook wel in voorbereiding die te maken hebben met de zorg voor kinderen. Ouders, vaak vaders, af en toe ook moeders, die laten soms hun kinderen gewoon. Vaders laten ze meestal bij die moeders achter. Sommige moeders laten ze voor een oma of zo en kijken eigenlijk niet meer om, verzorgen die kinderen niet. En die kinderen komen in problemen. Dus we vinden dat je dat toch wel steviger moet aanpakken. Maar dat zijn zaken die vanuit het parlement in feite op tafel liggen. Zoals we de initiatiefwet hebben nu van het lid Paal en anderen over aanpassing, verbetering van onze wet op nationaliteit. In samenwerking met de regering heeft de Nationale Assemblée op 5 en 6 maart de conferentie Internationale Ervaringen met Nationale Dialoog georganiseerd. Tijdens deze conferentie hebben maatschappelijke organisaties en de overheid nader kennis gemaakt met het instrument Nationale Dialoog. De heer Ricardo Panca is voorzitter van de commissie ter voorbereiding van een waarheid- en verzoeningscommissie. Hij geeft meer uitleg over deze conferentie. Meneer Panka, wat was de rode draad tijdens de presentaties van de Nationaal Dialoog? Een heel unieke conferentie natuurlijk. 2 dagen, het heeft 2 dagen geduurd en de presentaties die zijn gehouden door de diverse deskundigen vanuit de OAS hebben zich meer geconcentreerd op wat is nationaal dialoog, waarom een nationaal dialoog
En ze zijn dus ook ingegaan op de nationaal dialoogprocessen die zich hebben voortgedaan in Zuid-Afrika, in Latijns-Amerika, ook in Europa. Ja. En dat heeft dus ertoe geleid dus dat we meer inzichten, want daar ging het om, dat we dus meer inzichten zouden verkrijgen in hoe werken dit soort processen als het gaat om issues waarmee een samenleving zit. En je kan er niet uitkomen. Hoe moet je eruit komen? En dit is dus een middel om te komen dus tot dialoog, om zodoende het vraagstuk dat er is te bespreken alvast. Wat gebeurt er na de conferentie? De rapporteurs die hebben dus deze 2 dagen verslagen op papier gezet. De verslagen zijn nu ondertussen binnen. En de commissie is dus nu bezig om al deze verslagen te evalueren, te bekijken. En de bedoeling is dus dat na de evaluatie er een compleet verslag van deze 2 dagen wordt gemaakt. En wordt toegestuurd dus naar alle deelnemers en de genodigden die aan deze conferentie hebben meegedaan. Belangrijk is dus dat iedereen weet, ook zij die er niet bij waren, maar dat iedereen weet wat heeft zich voorgedaan die 2 dagen, 5 en 6 maart jongsleden. Wij in Suriname kennen allemaal de goede tijden en de grote dieptepunten die we in onze samenleving hebben gekend, waarvan na zoveel jaren nog onderhuids een aantal problemen en verschillen voortsudderen. We hebben hier vandaag en morgen een heleboel deskundigheid die tijdens deze sessie aan ons de ervaringen van verschillende landen in verschillende continenten zullen meedelen. De mensen zullen ons die voorhouden, hoe dat allemaal is gelopen, welke uitdagingen er waren, wat er is bereikt. En daaruit zullen wij als Suriname en Surinamers hopelijk in staat zijn om te zien welke opties we hebben als we het pad inderdaad willen gaan van nationale dialoog. Suriname is in de ACP-EU gekozen als lid van het bureau van de ACP en lid van de Economische Commissie. Ricardo Panca, vaste vertegenwoordiger van Suriname in de ACP-EU, geeft meer uitleg hierover. Meneer Panca, Suriname is gekozen als lid van het bureau van de ACP. Wat houdt dat precies in? Vanwege het feit dus dat Suriname een hele goede beurt en een hele goede participatie heeft gehad de afgelopen periode toen de heer Permisser er was, hebben wij in feite een bepaalde niveau bereikt binnen de ACP, waarbij Suriname dus gekozen heeft om niet alleen slechts te participeren in de Economic Commission, waar je dus handel, finance en andere zaken bespreekt die te maken hebben met de economie binnen de ACP-landen, maar dat je dus ook moet gaan in de besluitvormende organen binnen ACP. En wij hebben dus gekozen om in onze kandidaat te stellen voor het bureau van de ACP. En die verkiezing is dus gehouden en we zijn dus gekozen om zitting te nemen in het bureau. Voor Suriname betekent het dus dat de ACP dus nu, dat wij dus nu in de besluitvormingsorganen participeren en dat Suriname ook een van de vicepresidenten is binnen de ACP. De verkiezing binnen de zeelanden heeft ertoe geleid dat Jamaica co-president is van de ACP, EU, GPA ook. En Trinidad is de president van de Economic Commission. En Suriname, die zit dus in het bureau samen met Trinidad. Dat betekent dus, dat brengt met zich mee dat vanwege het feit dus dat wij vanuit het Caribisch gebied zitting hebben, ook in het bureau. Dat betekent dus dat jij als lid van het bureau ook een van de vicepresidenten bent van het Caribisch gebied in de ACP. Suriname heeft gesproken over de EPA en de continuïteit daarvan. Welke issues zijn precies besproken? Wij hebben in elk geval als issue genomen de kwestie met betrekking tot
de EPA review. Dus dat wil zeggen, een aantal EPA's zijn getekend geworden door een aantal landen. En wij wilden weten, gezien het feit Suriname nog niet heeft geratificeerd, wat is er allemaal al uit de bus gekomen met die landen die de EPA hebben getekend met de EU-landen? Nou, er is een commissie die zich daarover heeft gebogen en een onderzoek heeft gepleegd over deze aangelegenheid. Maar dat zou in feite al in oktober gereed moeten zijn voor de ACP-landen om die studie die gemaakt is, om dat te bestuderen. Dat is dus, die deadline van oktober is niet gehaald. Maar de bedoeling is dus dat in het eerste halfjaar van 2014, mei hooguit, moet dat rapport al uit zijn, waardoor wij inzage daarin kunnen hebben. Ook met betrekking tot klimaat. Je weet, global warming is een issue op alle internationale conferenties en vergaderingen. Daar hebben we dus ook vragen gesteld. Ook vanwege het feit dat Suriname een van de landen is die toch wel de impact van die klimaatsveranderingen ondervindt en ook zal ondervinden. En dat er dus programma's moeten komen die ertoe moeten leiden dat landen die getroffen zullen worden of die getroffen zijn, dat die toch wel ondersteund worden en zodanig begeleid worden in het proces om aware te zijn tegen al deze klimaatsveranderingen. Een groep van 100 studenten en leerkrachten van de Bishop High School uit Guyana heeft van 26 februari tot en met 2 maart een bezoek gebracht aan Suriname in het kader van een educatieve rondleiding. Ze hebben ook een bezoek gebracht aan de Nationale Assemblée. Na een rondleiding in de Nationale Assemblée en een presentatie van de vicevoorzitter mevrouw Ruth Weidenbos hebben de studenten en leerkrachten vragen gesteld aan de aanwezige parlementariërs. I want to know how many parties you have in the country now. In the country, we have about 40 parties. It was very well done and very informative. The people, they're very friendly. The environment is clean. I like the way how the history and the culture is very well preserved. I really enjoyed the discussion style that we had with the members of parliament. We learned a lot and they were very welcoming to us. We arrived in Nakiri and we went to the ethanol plant there. Then we came down to Paramaribo and we went to the Amsterdam Slave Village. And before that we went to, the school. I cannot forget the school. We were able to take part in a discussion with recognized parliamentarians in your country, which I found to be a very great experience. The most interesting part of the discussion was learning about your legal system and the doctrine of separation of powers and how you guys have implemented it into your legal system and constitution. Yeah. The reason for me bringing them here is for them to compare and contrast the two different parliamentary structures. It was fruitful discussion in the sense that we could have related to young people how they became parliamentarians. And the people sitting there, they are not the ministers who would represent the people, but they are representing people from their district. And so they have a more vocal voice, they have a more, they're more strong in their opinion of representing their people, their constituents. And so for me, that is one of the things I think that we too should implement because it would allow for less manipulation of the system. And people will be able to see themselves represented and be passionate about their district or their constituent. One of the things that I can say about this country is they have preserved their culture impeccably, and that is the thing that I want my students to see and for them to understand how culture and communication plays an integral part in causing people to interact beautifully. Ter bevordering van de eenheid en saamhorigheid onder het personeel van de Nationale Assemblée is op 30 april in verband met 1 mei, Dag van de Arbeid, een kookfestijn georganiseerd onder het personeel. U krijgt een verslag van deze bijzondere dag.
is een heel goed initiatief van DNA. Om dit te doen, we doen het ook voor het eerst, gewoon koekoud. We moeten het vaker doen. Deze groep is gewoon Moxalese en Chinese groep. Samen gecombineerd met zoetzure vis en gewone gebakken vis. Wat ik wil zeggen, dat wij nee van de Nationale Assemblée, dat we niet alleen maar wetten weten te maken, maar ook onze kookwetten hebben we zelf gemaakt nu, momenteel. En dat demonstreren we. Ik denk dat het zijn doel heeft geraakt om de collegialiteit binnen DNA-personeel te bevorderen. Eigenlijk zijn mensen bij elkaar gekomen die elkaar dagelijks bijna niet zien. Omdat je zo druk bezig bent met je eigen activiteiten. Dus dit was heel goed om dat weer naar voren te brengen. Dat we allemaal bij DNA werken en voor één doel werken. Het doel van deze activiteit is om de saamhorigheid en eenheid onder het griffiepersoneel te bevorderen. Het is een geslaagd evenement. De leiding en de leden van de Nationale Assemblée zijn uitgenodigd om samen met ons te komen eten. En er is een proefcommissie samengesteld. En die proefcommissie bestaat uit de voorzitter, de vicevoorzitter, de waarnemend griffier en de fractieleiders. En zij gaan dan beoordelen. Team barbecue salade, de eerste klaar. De begroting. De wet regelt de wijze van voorbereiding, opstelling en uitvoering van de jaarlijkse begroting en de tijd waarvoor zij geldt. Alle uitgaven van de staat en de middelen ter dekking van de uitgaven worden geraamd op de begroting. De begroting wordt in één of meer wetsvoorstellen in overeenstemming met de wet en het ontwikkelingsplan door de regering aan de Nationale Assemblée aangeboden, uiterlijk op de eerste werkdag in oktober. De begroting treedt in werking met ingang van 1 januari van het dienstjaar waarop zij betrekking heeft. Zij wordt geacht met ingang van die dag in werking te zijn getreden, ook als zij eerst daarna is afgekondigd. Zolang dit niet is geschied, strekt de begroting van het aan het betreffende dienstjaar voorafgegaane jaar tot grondslag van het beheer. Het slot der rekening wordt voor elk dienstjaar afzonderlijk vastgesteld bij wet. De verantwoording van de ontvangsten en uitgaven van de staat wordt onder overlegging van de door het bij wet ingesteld onafhankelijk orgaan onderzochte rekening aan de Nationale Assemblée gedaan naar de voorschriften van de wet. Dat was het voor deze aflevering. Voor meer informatie bezoek onze website op www.dna.sr. Bedankt voor uw aandacht.